Dat is het doel van de vijand. Hij probeert je te ketenen onder zijn juk. Hij probeert je te ketenen onder zijn kwellingen. Maar Jezus is gekomen om ons vrij te maken. En toen wij ons hart aan Jezus hebben gegeven, zijn wij een nieuwe schepping geworden in Christus Jezus. En dat betekent ook dat die kwelling, die is overwonnen. Dat pijnigen, dat is overwonnen in de naam van Jezus. Met Jezus mogen wij vrij zijn. Je mag vrij zijn vandaag. Vrij van de aanvallen van het rijk der duisternis. Vrij van de leugens over jouw leven. Vrij van de kwellingen en van de pijnen die de vijand op jouw leven probeert te leggen. Je bent vrij. Hoe? In de naam van Jezus. Het is alles in de naam van Jezus. Ik heb niets anders nodig dan Jezus.